Nou, de minister die heeft deze week besloten om het centraal examen niet door te laten gaan. En ik vind dat van de minister een wijs besluit. Het centraal examen is ontzettend belangrijk, maar het examen heeft ook behoefte aan rust en regelmaat. En dat hebben we op dit moment niet. Als we nu het centraal examen zouden laten doorgaan, krijgen we ontzettend veel gedoe en dat heeft de minister nu voorkomen. Betekent alleen wel dat we nu een oplossing moeten bedenken over hoe het nou gaat met slagen of zakken aan het einde van dit schooljaar voor de examenkandidaten. Ja, gezien de situatie is het misschien wel verstandig dat het is kat binnen. Alleen ja, zoals Ilke al zei, je bent hier wel ergens mee bezig. Je bent hier op paard naar het examen eigenlijk. En dat er dan ineens het einde in zicht is en dat je dan ineens eigenlijk een abrupt einde krijgt. Misschien net iets een waardig einde. Dat is ja, ik vind het wel jammer. Ja, in principe saai je werken, maar ik dacht van dat je eindexamen dwang in en nou ja, dit is wel een hele vreemde afsluiting nou voor deze science middelbare scholen. En dus ja, dat is wel jammer en het viel een beetje alsof je je examen nou ja, kon eigenlijk nog krijgen, maar aan de andere kant we hadden wel science hut voor werken en ja, het is echt wel lekker dat we nou net zoveel tijd en stress nou ja, erin steken matten om je examens te halen. Ja, ik stel op zich wel goed voor, maar... Nou, voor de leerlingen die moeten overgaan naar de volgende klasse, daar moeten we nog bedenken hoe we dat precies gaan regelen. Maar als het nou gaat over die examenleerlingen, dan hebben we gelukkig al wel heel veel. Want we hebben namelijk het schoolexamen. Dat is al bijna klaar. Hè. In deze tijd van het schooljaar zijn we bezig om dat af te ronden. En dat schoolexamen, dat zal nu bepalend gaan worden voor slagen of zakken. We krijgen binnenkort van de minister nog te horen waar we dan precies op moeten letten en of we eventueel nog aanvullende maatregelen moeten nemen. Bijvoorbeeld moeten we de leerling nog een herkansing geven of moeten we juist nog een aanvullende toets gaan organiseren. Dat horen we binnenkort. Precies, je bewijst toch met je centraal eindexamen dat je die cijfers toch net voor niks dient. Dat je het echt goed werkingstitsen hebt en dat je dan ermee beloond wil. En ja, misschien, ik weet niet hoe het komt, maar dat alle dingen die nou met mijn examen, mijn afstuding van je hele schoolcarrière, die zullen vervallen als examenreis, als examenfeestjes en diplomering. Dat is al nog zeker, dus dat is wel jammer. We hebben vol contact met docenten over onze schoolexamens en hoe we die nou nog echt ons best doen kunnen om die zo goed mogelijk af te ronden. En nou, hoe zwier alle wegingen binnen van de toetsen en hoe het eindexamen dan berekend wordt. Dus ja, die communicatie is wel goed, zeker. Normaal gesproken zitten natuurlijk de leerlingen in een lokaal en heb je een docent die gewoon de uitleg kan geven. En die situatie die hebben we nu niet. Gelukkig hebben we tegenwoordig heel veel digitale mogelijkheden en die werken gelukkig ook heel goed. Er zijn twee systemen die wij heel veel gebruiken. Dat is ons schooladministratiepakket Magister. En daarnaast de toepassing van Teams, waardoor docenten in de gelegenheid zijn om met hun leerlingen te communiceren. Nou, daarnaast worden er WhatsApp-groepen ingericht en zijn er nog andere contacten, bijvoorbeeld via de e-mail. Maar dankzij die contacten kunnen de docenten hun studieopdrachten aan de leerlingen in ieder geval doorgeven, maar soms ook nog heel goed uitleggen. Nou ja, je weet natuurlijk wel, de leraar binnen gewoon in de klaslokaal is les te Jan. En nou, die klaslokaal voortvalt eigenlijk, want ze dat nou digitaal dan. En dat is voor die docenten natuurlijk iets heel anders. En ik snap wel dat ze er moeite mee in het begin om daar een wij in te vinden. Maar ja, ik weet zeker, ze doen hun best. En er wordt ook wel de mogelijkheid doen door docenten om gewoon digitaal wel vragen te stellen. Dus ja, ik vind ze doen er alles aan om u op een goede manier te begeleiden. Natuurlijk, er zijn wel vragen van wat is belangrijk voor de les, essays en zulke soort vragen. En we hebben elke dag van 10 tot 12 ook een helpdesk. Dan kun je digitaal vragen stellen of je mentor of de teamleider. Dus via die manier kun je die vragen communiceren. En dus, ja. Hoe zorgen jullie dat het contact toch goed blijft tussen de leerling en de docent? Nou, het is inderdaad een hele goede vraag die je stelt, want degene die hier het allermeeste last van hebben, dat zijn natuurlijk de leerlingen. Hè. Die zijn helemaal uit hun ritme gehaald en die moeten nu in een totaal andere omgeving en structuur dan ze gewend zijn, moeten ze proberen hun resultaten te halen. Wat ik merk is dat de docenten heel vaak via de e-mail, via de WhatsApp, telefonerend contact hebben met de leerlingen
om na te gaan hoe het ervoor staat, hoe het met ze gaat en of ze nog speciale hulp kunnen gebruiken. Ik zie de moment heel mooi voor en ik zou het wel heel raar dan maar in de komende toetsweken om het net te helpen eigenlijk. Dus voor die willen we eigenlijk wel slag in. De vlag zou eigenlijk ooit kennen, denk ik, ja.